Oké, ik ben Jurgen Daan van CROW. Heb alleen als taak om deze sessie te begeleiden. Richt me bij CROW op duurzaamheid en weet dus niet veel van micromobiliteit. Maar daarvoor is Friso Metz in ons midden. Dus ik wil graag Friso het woord geven. Hij gaat ons kort inleiden op de discussie. En omdat we verwachten dat er aardig wat mensen zijn, en dat is ook met 20, zijn jullie allemaal gemute verder. Maar kunnen jullie via de chat vragen stellen? Oké, dan wil ik graag het woord aan Friso geven. Dankjewel, Jurgen. Ben ik verstaanbaar en is mijn scherm te zien? Zeker. Ik ben Friso Metz. Ik werk bij Advier, hou me bezig met deelmobiliteit. En ik ga met jullie inderdaad in op de vraag in hoeverre micromobiliteit duurzaam is of niet. In welke mate. Ik ben auteur van het boek Shared Mobility Rocks. Dat wordt binnen het EU-project Share North uitgegeven. Dat is een project over deelmobiliteit waarin Advier participeert. En dat boek komt begin volgend jaar uit. En dat gaat over alle vormen van deelmobiliteit, van deelauto's tot micromobiliteit en ook het delen van ruimte. En op de Mobi-punt of de Mobi-hub, daar komen al die deelmiddelen bij elkaar. Daar kan ik heel veel over vertellen, maar ik wil nu voornamelijk inzoomen op de deelfiets, de deelsteps en de deelscooters en op het duurzaamheidseffect. Nou, we zien op microniveau even een range van voertuigen naast elkaar gezet. Er zijn een aantal aspecten die voor duurzaamheid van belang zijn en die zal ik kort toelichten. Nou, als we kijken naar de model shift, dat is natuurlijk een hele belangrijke. Van wat voor vervoermiddelen laten mensen staan? En wat is dan de impact? Nou, bij de deelfiets, en dan heb ik het voornamelijk over free-floating concepten in het buitenland, zien we dat er best wel een forse impact is op het autogebruik. En hoe meer een stad echt een autostad is, hoe meer autoritten ook worden vervangen. Hè? En in een stad die veel meer OV heeft, zullen er meer OV-ritten worden vervangen. Voor de elektrische deelfiets heb ik zelf geen data kunnen vinden, dus dat vakje heb ik leeggelaten. Deels steps en scooters zijn nog zo nieuw dat we eigenlijk nog niet echt goed zicht hebben op wat echt de impact is. Bij deelsteps zien we wel dat het vooral om de echte hele korte ritjes gaat. En daarmee worden ook veel loopbewegingen vervangen. Dus dat is wat minder duurzaam, zeg maar. De deelscooter daarentegen, die heeft veel grotere actieradius. Dat zijn echte ritten in de stad of in de metropoolregio's. Hoewel we daar ook geen data over hebben, ja, naar verwachting vervangt die ritten op benzinescooters. Vast ook autoritten. Dan het voor- en natransport. Dat zien we bijvoorbeeld ook over de OV-fiets. Hè. Die heeft een functie in de keten en zorgt ervoor dat mensen in plaats van de auto voor de heet, nemen ze de trein en een stukje deelfiets voor de last mile. En dat zie je eigenlijk bij alle vormen van micromobiliteit wel terugkomen. Dat ze in dat voor- en natransport een rol hebben en daarmee het OV versterken. Kunnen ze ook OV-ritten vervangen? Hoeft niet per se negatief te zijn, omdat zeker in steden is het OV vaak ook overbelast. Dus daar is zeker in deze coronatijd micromobiliteit een belangrijke en behulpzame vervanger. Onder deze streep zien we een aantal aspecten die ook van belang zijn voor duurzaamheid. Bij free floating heb je het bijvoorbeeld over herdistributie. Als op de ene plek heel veel voertuigen komen staan en andere plekken blijven leeg, en dan zal een provider voertuigen moeten gaan verplaatsen. En hoe doet die provider dat? En wat voor voertuigen worden daarvoor gebruikt? Sowieso zijn dat dan autoritten. En ja, als het dan in een dieselbusje zijn, dan heb je ook weer viezigheid en uitstoot. Datzelfde geldt voor elektrische voertuigen, voor het vervangen van de batterij. Kijk, als je dat doet in een docking station waarbij een deelfiets of deelstep wordt opgeladen,
leidt dat niet tot extra verkeersbewegingen. Hè? Maar als een provider langs moet om stepjes op te halen en andere stepjes terug te plaatsen, of de batterij moet worden vervangen, dan levert dat ook weer verkeersbewegingen op. En dan geldt daarbij hetzelfde verhaal als bij de herdistributie. Tot slot is ook de levensduur van het voertuig van belang. Zeker in het begin bij de deelstepjes zagen we dat fabrikanten die gebruikten consumentenvoertuigen, die waren soms binnen een maand op. Dus een ultrakorte levensduur, wat qua duurzaamheid, maar ook qua businessmodel natuurlijk heel nef is. En daar wordt natuurlijk hard aan gewerkt om die levensduur van die voertuigen te verbeteren. Samengevat, op microniveau zie je dus een wisselende effect. Onderaan het scherm, hè, dat zijn factoren waar je op kunt sturen om dat te verbeteren. Ja, en de mocht dat we moeten meten en monitoren. En daar is zeker voor de Nederlandse context nog heel weinig over bekend. Daar wou ik even naar het macroniveau. En die is wat mij betreft het meest interessant. Deze figuur noemen we de deelmobiliteitscirkel. En we zien dat verschillende vormen van deelmobiliteit elkaar enorm versterken. Dus heb je verschillende vormen van deelmobiliteit, dan bedien je ook meerdere doelgroepen. En dat betekent ook dat deelmobiliteit meer bekend wordt. En voor elk is er wat wils. En hoe meer keus is, hoe hoger de aantrekkelijkheid van het gehele concept. En hoe vaker je ook een alternatief voor die autorit hebt. Dus dat betekent dat het autogebruik omlaag gaat en de autoafhankelijkheid gaat ook omlaag. En dat leidt er uiteindelijk toe dat mensen zeggen, ja, voor die paar ritjes dat ik nog een auto nodig heb, kan ik ook die auto wegdoen en gaan auto delen. En dat leidt weer tot minder uitstoot, meer vrije ruimte op straat, en zodat je die weg ook kunt inrichten voor meer fietsers, meer loopbewegingen en micromobiliteit ook een duidelijke plek kunt geven. En door dit geheel ontstaat er ook weer meer markt voor deelmobiliteit. Dus die cirkel versterkt elkaar. Nou, we zien dat zeg maar op microniveau niet alle deelmobiliteitsvormen een hele grote duurzaamheidsimpact hebben aan zich. Wat we wel zien is vaak de vormen die een mindere duurzaamheidsimpact hebben, zijn juist wel heel catchy en heel cool voor jongere doelgroepen. Dus die zijn juist in staat om mensen in die deelmobiliteit te zuigen. En als ze eenmaal weten van oké, ik kan een voertuig boeken met een app. Ja, dat kan met een deel step, maar dat kan ook met een deel auto. Dus het macroplaatje is dat zeg maar al die vormen versterken elkaar en leiden tot een positieve milieu-impact. Daarmee wil ik deze pitch beëindigen en de discussie openen. Hebben jullie hier vragen over of willen jullie dat boek bestellen op LinkedIn? En dan kondig ik aan hoe je dat boek kunt bestellen. Dank voor jullie aandacht. Dankjewel, Friso. Mooi verhaal. Aanvulling op de inleidingen die we net plenair hadden, die vooral op de richtlijnen en de toelatingen gericht zijn. Dit is veel meer gericht op, wat zijn nou de kansen voor het mobiliteitsbeleid? En het lijkt me ook goed om daar de focus op te hebben, van wat zijn versnellers en wat zijn vertragers in de ontwikkeling van deelmobiliteit. En dan met name in relatie tot duurzaamheid. Mm. Er kwamen al een aantal vragen naar voren in de chat. Onder andere, Den Haag gaf al aan trouwens dat ze een proef nu doen met deelscooters, waarbij ze data verzamelen om te kijken waar deze deelscooter voorheen zijn mobiliteit was. Dus wat voor... vervoersvorm de deelscooter vervangt. En er kwam een vraag van lease e-bikes langs. In hoeverre zijn die ook beschikbaar voor scholieren? Iemand reageerde al van, die zijn er wel voor de zorg. Weet jij dat toevallig, Friso, zijn die er ook voor scholieren? Lease e-bikes voor scholieren. Er zijn talloze lease-aanbieders. Dus ik weet niet precies wat de vraag is. Voor scholieren, of dat met leeftijd te maken heeft en toelating. Daar ben ik niet van op de hoogte. Oké. Even kijken.
Overigens is lease, ik heb het hier over deelmobiliteit. Dus lease is, zit wel in de, gradient van bezit naar gebruik en toegang. Maar valt wat mij betreft niet onder delen. Hè, want je gebruikt dat voertuig vooral zelf. Ja, oké. Okay. Ik zie ook een vraag over deelmobiliteit. In hoeverre heeft dat een effect op het openbaar vervoergebruik? Goeie vraag. Wat mij betreft... kijk, in principe zeg je het OV... ja, om praktische redenen valt dat buiten de definitie van deelmobiliteit. Maar als je wat over filosofieert, is het openbaar vervoer ook iets... het is geen vervoermiddel wat je bezit... je gebruikt het. Dus in die zin is het ook delen. En past die uitstekend binnen die, die cirkel van deelmobiliteit. Ik doe zelf vrij veel onderzoek naar autodelen. En daar zie je bijvoorbeeld dat je een deelauto... Die gebruik je alleen als, echt, als de rest niet kan. En deelauto's zorgen ervoor dat het, het OV meer gebruikt wordt. Nou, dat is misschien specifiek die deelauto... maar je ziet dat zeg maar, de keuzerange van vervoermiddelen, van duurzame vervoermiddelen, die wordt gestimuleerd met deelmobiliteit. En het zal zijn dat de ene keer gebruik je dit, de andere keer gebruik je dat. Maar het mooie is dat er ontstaat keuzevrijheid. En de OV is toch lange tijd gezien als hè, je bent een captive, je bent een gevanger van het systeem. OV plus deelmobiliteit is keuzevrijheid. Dus daar zal het OV in mijn ogen ook van profiteren. Oké. Dan wil ik eventjes tussendoor, want ik zie, er zit ook een collega van mij in deze chatruimte, Titia. En die heeft een Mentimeter klaarstaan. Zou jij die erin kunnen gooien, Titia? Kijk. Geweldig. Ik hoop dat iedereen intussen weet hoe de Mentimeter werkt. Anders staat daar bovenin het webadres en de code waarmee je deze Mentimeter moet kunnen openen. Er staat anders ook nog een link in de chat om direct daarheen te gaan. Oké. Dat is nog makkelijker. Altijd even zoeken. Welke factoren zijn bepalend voor micromobiliteit als het gaat om duurzaamheid? Kijk, nu stromen ze binnen. Misschien, Friso, zou jij kunnen reageren op ook een vraag over circulariteit intussen. Want ik zie dat levensduur, beschikbaarheid, materiaalgebruik... En met name ook als je kijkt naar de accu. Van, ja, je hebt daar al wel iets over gezegd. Ja. Ja, ik heb er inderdaad iets over gezegd. Er is weinig over bekend, over de circulariteit. Ik zag ook in de chat al langskomen... Hè, de productiekosten of de uitstoot van een auto is natuurlijk enorm hoog.
Ja, dus ik heb daar nog weinig zicht op. Wellicht is er data. We zitten in een onderwerp wat enorm snel in ontwikkeling is. We hebben een enorm uitgebreide literatuurscan gedaan. Zijn we op dit punt niks over tegengekomen. Wil niet zeggen dat het er is. Maar ik kan niet meer zeggen dan dat dat natuurlijk een heel belangrijk aspect is. Ja, okay. Ik zie ook een reactie van Daphne langskomen. Dat met name in de first en last mile deelvervoer een versneller kan zijn van de mobiliteitstransitie. Kan je daar misschien iets meer nog over zeggen, Daphne? Mag je jezelf unmuten, als dat kan? Nee. De reden dat mensen vaak niet het openbaar vervoer nemen, heeft te maken met die first en last mile. Dus als je dat kan vereenvoudigen, dan, en ik denk met name de last mile, dat daar de bottleneck zit, met een oplossing die er gewoon altijd is, die je dus op je NS Business Card of wat voor mobiliteitskaart je dan ook gebruikt, eenvoudig kunt gebruiken. Ja, ik denk dat dat wel uit kan maken. Oké. Okay. Ja, en denk je dat het dan vooral voor steden is of ook voor meer het platteland, zeg maar? Nou, ik denk ook voor, echt platteland hebben we natuurlijk niet in Nederland, maar ook wel voor de minder stedelijke gebieden. Zeker als je het elektrisch doet, dan is 15 kilometer acceptabel. Als het een speedpedelec is, nog meer zelfs. Maar ik denk niet dat je dat heel snel gaat delen. Ja, ik denk dat er zeker wel een oplossing is, juist daar. Ik zie dat we nog 3 minuten hebben, staat er in de chat. Even kijken hoor. Ik ben wel benieuwd wat Friso als versneller ziet. Het zijn natuurlijk commerciële bedrijven over het algemeen die dat doen. Moeten die geholpen worden? Om de regels weg te nemen? Uiteraard. Het hele toelatingsvraagstuk is natuurlijk een thema. Maar wat ik ook als belangrijke versneller zie, is zeg maar het hele aspect van de mobipunten of de hubs. En jij had het al over de synergie met het openbaar vervoer. Dat is een hele belangrijke voor deelmobiliteit. Wanneer je op belangrijke OV-haltes een aanbod aan deelmobiliteit hebt, wat goed zichtbaar straatbeeld, wat beschikbaar is, hè, dan weet je van ik kan naar dat punt toe en liefst bij de voordeur, hè, bij jou in de buurt, daar is een punt waar alles staat, goed zichtbaar, leuke omgeving, catchy, dan is dat een enorme versneller wat mij betreft. He, want dan weet je van er is keus en ik ga naar dat punt en daar staan al mijn duurzame vervoermiddelen klaar. En dat werkt in de stad, maar jij had het al over het landelijk gebied. Wij hebben in de Kop van Noord-Holland een aantal mobipunten gerealiseerd, worden nog meer. En dan zie je juist dat het bedrijventerrein wat ver van een OV-halte is, wordt bereikbaar als daar bijvoorbeeld deelfietsen staan. En als het bedrijf zelf ook een lidmaatschap neemt op deelfietsen. En dan wordt zo'n bedrijf bereikbaar voor stagiairs, personeel, bezoekers, alles. Dus daar liggen wat mij betreft hele grote synergiekansen. En het is wel een uitdaging. Hè, dat bij een hub heb je het meer over de vaste, de station-based systemen. Hoe koppel je dat met free floating? Met de laadinfrastructuur. Je kunt bijvoorbeeld daar een laadsysteem voor steps plaatsen. Dan zijn toch al de natuurlijke plekken waar dat soort vervoermiddelen zich bundelen. Dus daar liggen denk ik ook kansen voor de verduurzaming. Jou niet, Jurgen, ben je gemute? Sorry, ja, we lopen tegen het einde aan nou van deze sessie. Er komt nog een vraag over de acceptabele lengte van de first and last mile voor niet-elektrische deelvoertuigen. Dat is ook wel een interessante, want de meeste zijn volgens mij elektrisch waar we het nu over hebben.
Ja, de meeste wel. Een fiets hoeft natuurlijk niet elektrisch te zijn. En ja, wat is acceptabel? Voor de ene gebruik zal dat langer zijn dan voor de ander. Maar ja, hoe korter, hoe acceptabeler natuurlijk. Dus zeg maar 3 kilometer is makkelijk te doen, denk ik. En de accu? Ja, dan heb je het natuurlijk over elektrische deelvoertuigen weer. Is die nog beperkend in de lengte? Is mij niet bekend. Nee, oké. Okay. Weinig ervaring mee. Ik krijg nog een paar minuten erbij. Kijk, dat is mooi. Is er nog een deelfiets of step of aanbieder in deze sessie die iets over hun product met ons wil delen? Bijvoorbeeld over die actieradius ben ik wel benieuwd. Nee, geen deelfiets of deelvoertuig aanbieder in de sessie? Nou, wat ik weet van partijen als Felix is dat zij heel erg zien. Hè, zij hebben natuurlijk big data en zij zien waar ritten beginnen en eindigen. En zij zien dus ook dat zeg maar de OV-halte, dat een hele ja, veel voorkomende plek is waar ritten beginnen en eindigen. Dus dat is en de afstanden, dat zou je die partijen moeten vragen. Dat is mij niet bekend. Maar dat is wel dat blijkt uit data. En dat is ook een manier om te kijken van hè, op het moment dat je hubs wil realiseren, zou je dat soort data ook kunnen gebruiken om te kijken van wat zijn natuurlijke plekken vanuit het gebruik. Ja, ja. Maar ik denk, ik vind het leuk om te horen van Den Haag dat daar inderdaad onderzoek gaat worden gedaan naar de impact van deelscooters. Het is vrij lastig om zeg maar de gedragseffecten werkelijk vast te stellen. Dat zijn best ingewikkelde onderzoeken. Het is wel goed te doen overigens, maar er komt wel veel bij kijken. Zeker milieu-impact is vrij complex. Maar ik denk essentieel, ook als je de discussie wil aangaan van wat levert het nou op. En is het heel belangrijk dat je kunt aantonen van wat is nou die impact. En want als je daar een verhaal bij hebt, dan gaat de discussie ook wat minder over de overlast enzovoort. Maar gaat de discussie meer over van wat hebben we eraan als stad of als samenleving. Ik wil dat wel benadrukken, dat soort impactonderzoek, dat zou meer gedaan moeten worden. Oké, okay. Nou, dat is een mooie afsluiting en oproep voor degene die met deelmobiliteit aan de slag gaan. En zeker met deze speciale vorm van deelmobiliteit. Intussen is in de chat de linkjes naar de andere deelsessies verschenen. Friso, heel erg bedankt voor je inbreng. En iedereen veel plezier in de volgende sessie. En tot ziens. Wij blijven. Oké, okay, welkom allemaal. Ik ben Jurgen Naan van CROW. Ik mag deze sessie begeleiden, maar weet zelf helemaal niks van micromobiliteit af. Tenminste, ja, na de vorige sessie heel klein beetje. Ik richt me bij CROW op duurzame mobiliteit. Dus duurzaamheid vind ik een heel interessant onderwerp wel. En ik vind het ook heel boeiend om hier deze sessie te mogen faciliteren. Samen met mijn collega Titia, die jullie nu in beeld zien. De inleiding zal Friso Metz van Advieren gaan verzorgen. Friso, mag ik jou het woord geven? Ja, dankjewel Jurgen. Dan ga ik meteen mijn scherm delen, zodat ik een korte pitch kan geven. Mijn naam is Friso Metz. Ik werk voor Advier. Daar hou ik mij bezig met deelmobiliteit. Voor nu is de vraag of micromobiliteit duurzaam is of misschien niet. Die vraag ga ik behandelen aan de hand van het boek Shared Mobility Rocks, wat vanuit het project, het EU-project Share North, wordt uitgegeven begin volgend jaar.
dat boek gaat in op alle vormen van deelmobiliteit. Van deelauto's tot deelfietsen en carpoolen. Tot met van ruimte en de integratie van al die vormen in mobipunten of mobihubs. Voor nu ligt even de nadruk op de deelfietsen, deelsteps en deelscooters. Als we kijken op microniveau, en dan zien we van er zijn een aantal aspecten om de duurzaamheid van die voertuigen te beoordelen. Niet over alles is informatie bekend. Maar wij hebben vanuit de literatuur inzicht over een aantal aspecten, zoals de model shift. En dat zien we bij de deelfiets, hè, met name de free floating systemen in het buitenland. Die kunnen toch forse impact op het aantal autoritten hebben. En ja, hoe meer auto gebruiken is in een stad, hoe meer de impact op de auto. Maar het kan dus ook een impact hebben op andere vervoermiddelen. Ook bijvoorbeeld op het openbaar vervoer. Wat niet per se negatief is. Want als het OV in de stad overbelast is, en dan kan het juist heel goed zijn om daar aanvullende vervoermiddelen tegenover te zetten. Zodat mensen keus hebben en de drukte beter gespreid kan worden. In deze tijden van corona natuurlijk een heel belangrijk aspect is. Van elektrische deelfiets heb ik nog geen data gezien. Dus als iemand daar iets van heeft, hou ik me aanbevolen. De deelstep is nog zo nieuw dat er weinig data zijn. Maar wat we weten is dat het vooral hele korte ritjes zijn die ook veel loopbewegingen vervangen. Bij de deelscooter ligt dat heel anders. Daar gaat toch om langere ritten die ook ritten met benzinescooters vervangen of zelfs autoritten. Hoewel echt inzicht in data heb ik ook nog niet gehaald. Maar dit lijkt redelijk plausibel om aan te nemen. We zien dat al deze deelvervoermiddelen een rol spelen in het voor- en natransport van het openbaar vervoer. Dus we kunnen dat OV versterken. En we kennen dat al van de OV-fiets. Dat in combinatie met de trein heel veel autoritten kan vervangen of ook vervangt. Maar we zien dat eigenlijk ook bij andere vormen van deelvervoer. Dan zijn er een aantal aspecten die ook van invloed zijn op de duurzaamheid. Die afhangen van het systeem of hoe je het organiseert. Bij free floating heb je bijvoorbeeld de herdistributie van voertuigen. En als alle fietsen of step op één plek van de stad bundelen, ja, dan moet de aanbieder ze herdistribueren om ze in andere delen van de stad weer beschikbaar te maken. Ja, en daar heb je toch vaak auto's of andere gemotoriseerde voertuigen voor nodig. En als die niet elektrisch zijn, dan heeft dat ook een milieu-impact. En sowieso is de vraag van, wil je dat soort verplaatsingen in je stad hebben? Dat geldt ook voor het vervangen van batterijen bij elektrische voertuigen. Als dat in de docking station gebeurt, dan speelt dat niet. Maar als er iemand langs moet gaan om batterijen te switchen, levert dat ook weer vervoerbewegingen op. Laatst is het levensduur van het voertuig. Met name in het begin bij deelstepjes zag je dat problemen opleverde. Omdat men consumentenmodellen gebruikte die binnen no time op waren. Nou, vanuit duurzaamheid is dat natuurlijk heel slecht. Maar vanuit het businessmodel van de provider ook. Dus men zoekt daar zelf vanuit een eigen belang ook naar oplossingen. Maar dat is wel een belangrijk aandachtspunt. Nou, als je dit zo op de keper bekijkt, zie je dat die deelstep niet zo heel veel doet qua duurzaamheid, qua vervangen van ritten enzovoort. De andere vervoermiddelen die scoren daar beter op. Wel, van de elektrische deelfiets is nog in ieder geval bij mij weinig bekend. Nou wil ik graag even naar het macroplaatje. En die werpt wat een ander licht op de zaak. Want we zien eigenlijk dat, ook bevestigd door wetenschappelijke literatuur, dat hoe meer deelmobiliteit er is, hoe meer doelgroepen je aanspreekt. Dus hoe meer mensen zeggen van, hey, nu zit er voor mij iets tussen. En dat levert ook een grotere bekendheid op. En als mensen eenmaal weten van, nou, oké, ik heb een app voor een deelfiets, dan is de stap naar bijvoorbeeld autodelen al kleiner, want je weet hoe het fenomeen van delen werkt.
Juist door die synergie wordt het geheel van deelmobiliteit veel aantrekkelijker. En je kunt, je hebt meer keuzemogelijkheid. Dus de ene keer gebruik je dit, de andere keer gebruik je dat. En daardoor wordt de afhankelijkheid van autogebruik lager. Dus mensen zullen minder die auto echt nodig hebben. En daardoor zal het kantelpunt, hè, dat je echt die auto zegt van ja, heb ik nog een eigen auto nodig? Dat zal ook verschuiven, waardoor het autobezit lager zal worden. En dat betekent dat het geheel van al die vormen van deelmobiliteit ertoe leidt dat de uitstoot omlaag gaat en dat er ook meer ruimte beschikbaar komt op straat. En dat leidt er ook toe dat, zeg maar, omdat deelmobiliteit aantrekkelijker wordt, de markt ook groter wordt, waardoor er meer aanbod en meer keus komt. Kortom, al die vormen van deelmobiliteit, die versterken elkaar enorm. En nu is het zo, hè, als je kijkt naar die deelsteps bijvoorbeeld, aan zich zou je kunnen zeggen van ja, is dat nou wel duurzaam? Maar we zien dat dat heel veel nieuwe doelgroepen in deelmobiliteit trekt. Waardoor zeg maar de meer duurzame vormen ook meer binnen de scope komen. Dus eigenlijk, als je kijkt naar het macroplaatje, kun je de conclusie trekken van alle vormen van deelmobiliteit dragen bij aan de verduurzaming van ons mobiliteitsplaatje. Nou, daar wou ik mijn pitch voor nu bij laten. Heb je interesse in het boek? Volg mij dan op LinkedIn. Daar zal ik publiceren waarschijnlijk begin volgend jaar hoe je dat boek kunt bestellen. Voor nu, dank voor jullie aandacht en ik ben benieuwd naar de discussie. Dankjewel, Friso. Een inspirerende inleiding, waarbij we wat meer dan de richtlijn alleen ook kijken naar de beleidsimplicaties. Wat voor kansen liggen er op het gebied van micromobiliteit voor überhaupt mobiliteit in de toekomst? Misschien eerst even een paar vragen uit de chat. Kan je nog iets meer vertellen? Was Lotte's vraag over over de doelgroepen van deelmobiliteit? Ook dat is enorm in ontwikkeling. Dus dat is niet iets wat heel fixed is. Je ziet dat, kijken naar autodelen, ja, dat zijn vooral mensen tot 40, 45 jaar die daar gebruik van maken. De jongere generaties die zitten vooral op die micromobiliteit, deelscooters enzovoort. Dus je ziet daar wel een belangrijke leeftijdscomponent in. Maar ook dat is dat is geen vaststaand gegeven. Daar zit een enorme ontwikkeling in. En wat ik in die cirkel ook aangaf van hoe meer aanbod er is, hoe meer doelgroepen er ook geïnteresseerd raken in deelmobiliteit. In de toekomst kan ook het omaatje gewoon de step op. Nou, we zijn bezig met deelconcepten inderdaad voor ouderen. En of dat nu een step is of een aangepast voertuig. Maar er zijn zeker opties waar we veel enthousiasme voor krijgen in het veld. Ja, er ontstaan ook wat vragen nu over de overload die er kan ontstaan als gevolg van deelmobiliteit op fietspaden bijvoorbeeld. Ook in combinatie met die regulering. En ook de laatste heeft daar denk ik wel betrekking op. Zeggen. Is er een specifieke vraag die je daar wil uitlichten, Jurgen? Hoe kijk jij aan tegen? Is er kans dat er te veel van deelmobiliteitsstepjes en fietsen op het fietspad komen, waardoor er een overload ontstaat? Er is natuurlijk wel discussie over het fietspad wat nu al vol is. En dan krijg je nog meer voertuigen. Maar ik wil daar toch wel tegenover zetten dat als we het hebben over ruimtebeslag in de stad, hè, dan is de stilstaande auto, dat is de overload. En
Dat is qua verhoudingen zo buiten alle proporties. Ik zag van de week iets van Felix langskomen op LinkedIn. Dat in steden worden misschien auto's 1 dag in de week gebruikt. En de rest staan ze de openbare ruimte te verstoppen. En zij hadden een soort berekening op de achterkant van een sigarendoosje. Dat 1 deelscooter 175 keer minder ruimte inneemt. Ook als je naar de frequentie van gebruik kijkt. Nou, dat zijn allemaal aannames misschien. Maar het geeft wel aan van, willen we naar dat ruimtebeslag kijken, dan moet die autodominantie, die moeten we aanpakken. En dan ontstaat er ook meer ruimte voor micromobiliteit en fietsen en lopen. Een beetje omdenken proef ik hierin, hè? Niet alleen een richtlijn voor een maximum wat een voertuig breed mag zijn op een fietspad, maar misschien moeten we het fietspad gewoon wat breder maken en die autoruimte wat beperken. Ja, of zoals we nu de fietsstraat kennen, hè, de auto is de gast. Dan heb je ook geen aparte rijbaan voor alles meer nodig. Kijk, ja. Dan hebben we het helemaal integraal aangepakt. Het delen van ruimte, dat is ook delen. Hè. Maak de ruimte beschikbaar voor iedereen. Ja, ja. Tietja, collega van mij, die heeft nog een Mentimeter klaarstaan. Misschien is het aardig om die ook heel even in beeld te brengen. Ja, als het goed is zien jullie de Mentimeter nu. Er staat ook een link in de chat om er direct naartoe te gaan. En dan kunnen jullie deze invullen. Helemaal goed. Dus klik op de link, vul de code in die hier op het scherm nu staat. En omschrijf met 3 woorden de factoren die bepalend zijn voor micromobiliteit als het gaat om duurzaamheid. Hele brede vraag. Maar misschien wel aardig om daar in achterhoofd te hebben van bepalend voor duurzaamheid. Wat zijn mogelijke versnellers, mogelijkheden, kansen, zeg maar. Dan wel juist vertragers, meer de beren op de weg. Kijk, zo. Dat is weer een hele mooie opbrengst, circulariteit. Zie ik omhoog komen. Regelgeving. Nou, dit is een hele uitgebreide. Misschien kunnen jullie ondertussen nog een andere vraag uit de chat beantwoorden. Ja, dat is een goede. Ruimte delen zou betekenen dat fietsstroken, fietspaden verdwijnen, zegt Henry. Dan heb je weer een snelheidsprobleem. Iedereen moet dan even snel rijden. Nou, dan komt ook de plaats op de weg, maar er is weer een andere sessie voor, volgens mij. Ik zag er pas ook langskomen de vraag. Friso, misschien kan je daar wat meer over zeggen. Is er onderscheid tussen stad en platteland te maken in het gebruik van micromobiliteit? Dat is een belangrijk onderscheid, denk ik. En zonder daar alle data en duurzaamheidsaspecten voor in beeld te hebben. Kijk, je ziet in de stad, ik zou zeggen dat kennen we wel. Op platteland. En we zijn zelf bij Advier bezig in de kop van Noord-Holland. Om met deelmobiliteit het landelijk gebied beter bereikbaar te maken. En ja, je hebt dat OV wat minder wordt. Maar met deelmobiliteit kom je tot in de haarvaten van het gebied. En daar kun je bijvoorbeeld met bedrijventerreinen samenwerken. Die wat verder van het OV-systeem zijn afgelegen.
Door op een OV-halte op te waarderen tot een mobiliteitshub of mobipunt, zoals daar wordt genoemd, kun je dus deelvervoer aanbieden. En ja, dan kun je ineens vanaf de bushalte of het treinstation met een deelfiets of deelscooter kun je naar het bedrijventerrein komen. Wat niet alleen interessant is voor medewerkers, maar bijvoorbeeld ook voor stagiairs of voor sollicitanten. En we zien daar bijvoorbeeld ook dat er heel veel mensen in zo'n landelijk gebied, die zitten in het kaartenbak van het UWV, hoeven niet te solliciteren omdat ze geen auto hebben en niet bij werk te komen. Als je het hebt over inclusie, dat is niet het thema van deze sessie, maar daar liggen dus heel veel kansen om mensen mee te laten doen. Dus qua duurzaamheidsimpact, moeilijk te duiden nu nog, maar ook op het platteland liggen veel mogelijkheden. Maar je moet dat wel goed organiseren, want die provider die zal eerder kiezen voor de stad waar van nature meer markt is. Ja, oké. En daar zit er misschien een aanbieder van micromobiliteit die hier ook nog iets over kan zeggen in de chatroom, want dan mag hij zich even unmuten. Niemand? Nee? Ik vond een hele interessante vraag in de chat ook de laatste van: is er ook perspectief op autonome rijdende deelmobiliteit? Ja, en dan ben ik benieuwd van, gaat dat dan over zelfrijdende auto's? Of heb je het dan over een, als je over herdistributie hebt, dat een scooter zichzelf terugrijdt naar een zone waar de vraag wat minder is? Het kan, Bart de Wert, jij hebt deze vraag gesteld. Ik vind hem wel inspirerend. Zou je iets kunnen toelichten? Ja, Bart de Wert hier. Eigenlijk beide. Zowel lichte elektrische voertuigen die autonoom zouden kunnen rijden en waar misschien wat minder veiligheidsrisico's zijn aan dan aan volledig elektrische zware voertuigauto's. Hm? Dus misschien een kleinere stap tot introductie. Maar uiteraard ook autonoom rijdende voertuigen, ook om juist in het platteland mensen met minder toegang tot mobiliteit, geen rijbewijs, toch meer mobiliteit te geven. Ja, nou ja, is er perspectief? Kijk, voor de zelfrijdende auto, daar zou je eigenlijk moeten willen dat een gedeeld voertuig is, hè? Want anders heeft iedereen zijn eigen zelfrijdende auto. En ja, wat schieten we dan mee op? Als het gaat om deelsteps enzovoort, weet ik dat er in de VS al experimenten zijn met deelsteps die zichzelf kunnen verplaatsen in de stad. Maar dat is natuurlijk best wel spannend om te zien van wat gebeurt daarmee. En alleen al het idee wat je daarbij hebt dat zo'n voertuig zonder gebruiker over de straat gaat, misschien met een hele lage snelheid. Dat zit natuurlijk nu in een pilotfase om te zien van wat kan er technisch en is zoiets gewenst. Maar doet het, weet je misschien of het ministerie, die zijn aan het onderzoeken nou ja, welke kaders daar zijn, wordt dat daarin meegenomen? Want dat is eigenlijk, lijkt mij niet voor de hand liggen. Goeie vraag voor het ministerie. Oké. Okay. Even mee aan Robert, die net de inleiding gaf. Het lijkt me wel een hele interessante mogelijkheid. En ook misschien gelijk een probleem voor al die stepjes en fietsen die links en rechts op de straat liggen, dat ze uit zichzelf weer naar een verzamelpunt toe kunnen gaan. Absoluut, dus dat biedt kansen. Maar ik kan me voorstellen dat ook nog een heleboel vragen oplevert. Is er over circulariteit nog iets meer te zeggen? Want dat kwam uit de Mentimeter weer als... En misschien een combinatie, want bij die Mentimeter kwam ook wet en regelgeving omhoog. Mm. Is daar nog iets met circulariteit te koppelen wellicht? Je kunt natuurlijk aanbieders uitdagen om... we zien nu verschillende steden die via de APV-toelatingskaders bedenken. En providers kunnen dan punten scoren. Nou, ik kan me voorstellen dat als je
die circulariteit wil bevorderen, dat je daar aandacht aan gaat geven. Van hoe meer je daar aandacht aan besteedt, hoe hoger je score zou een interessante zijn. Oké, ik zie dat we moeten afronden, Friso. Mag ik je heel erg bedanken voor je inleiding en je beantwoording van je vragen. En iedereen bedankt ook voor de deelname aan dit heel erg verkennende onderdeel nog. Hè, van wat zijn nou allemaal die mogelijkheden. Jullie hebben intussen in de chat een link gekregen van Titia om weer terug te gaan naar het plenaire deel. Dus als jullie daarop klikken, dan kunnen we allemaal weer terug. Hartelijk dank voor jullie deelname. Dank voor deelname.